Toen ik hier het bos uitkwam, ontdekte ik eerst hier dit hotel. En dat was voor mij zoiets van een achter de horizon. Waanzin. En ik moet eerlijk zeggen, dat is het mijn hele leven lang gebleven. Ik vertelde ook altijd van, het is mijn hotel. Ja, ook sowieso was dat voor mij de eerste andere mensen, zeg maar, de overkant. Weet je wel, buiten het kamp. Deze brug, dat was voor mij de eerste metafoor, dus duidelijkheid van tussen twee werelden. Want op het kamp, wat ik me herinner, dat wij altijd zeg maar veel reisden naar mijn vaders plek in Den Haag, waar de ouders stonden van mijn vader. En mijn ouders hier op het kamp op de Kaldekerkenweg. Dus het was eigenlijk altijd peddelen. Tussen Den Haag, Venlo, Den Haag, Venlo. En dat ik ook anders was. Hoe zag jouw jeugd eruit? Thuis, werken, poetsen, koken, meehelpen in het bedrijf. School, nee, daar kan je niks leren. Dat is, kijk, ik weet als ik wel school had gehad toen ik jong was, dat ik nu heel makkelijk mijn boeken had kunnen schrijven of mijn toneelstukken. Met de Sinti en de reizigers is het ongeveer hetzelfde. Dat je met elkaar ging en dan kreeg je kinderen en dan ging je met elkaar trouwen en dan was dat het, weet je wel. Daar ben ik eigenlijk al heel vroeg van mijn leven, had ik al zoiets, alles behalve dat. Toen ik thuis uitgehuwelijk werd, zeg maar, aan jongens van het kamp. En toen had ik zoiets van, ja, nou, dan krijg ik datzelfde als wat ik om me heen zie en dat is wat ik niet wil. Ik wil wel de wereld ontdekken. Als ik bijvoorbeeld jongere nichtjes zie, dan is er niks mis mee dat ze met 18 en met 20 kinderen krijgen. Helemaal niets. Prachtig dat ze koken en dat de man voor het geld zorgt. Maar ik heb het gevoel dat daardoor de talenten verloren gaan. En wat als je anders zou weten dat je zelf gewoon ook talenten hebt om die te ontwikkelen. En dat die gezien en gehoord worden. En dat daardoor ook dingen veranderen. Als ik door een bos loop bijvoorbeeld. Nu dat ik dit allemaal organiseer en doe, heb ik zoiets van, nou ga ik meemaken wat ik altijd gemist heb. Wat ik nooit kans heb gehad toen ik jong was.